mensen die hun producten hierop komen, die hebben het al besteld op de website Auron Wieken. Dus ze bestellen de producten rechtstreeks bij de boer op onze website www.destreekboer.nl. En dan kiezen ze de boeren uit waar ze hun producten wij kunnen. En dan hel je de producten hier op zaterdag te morgen om tussen 10 en 12 hel je de producten hier op. Ja, wij staan hier nu in Ljout, maar er zijn dus meer plakken in Friesland dat het eigenlijk op dezelfde wijze plak vindt. Ja, klopt. In totaal hebben we nu al 13 punten bij streekproducten die bij ons op de website bestellen, al hel kennen. Kom je ook vaak bij de streekboer? Ja, elke week haast. Ja. En waarom ga je hierin? Omdat het gewoon heel leuk is en het gewoon heerlijk product. Het is super vers. Ja, tot de volgende keer. Ik heb liever groenten die zo min mogelijk behandeld of gespoten zijn. Ik heb liever vlees met minder of geen antibiotica. Ik stimuleer graag het ondernemerschap, zeker het lokale ondernemerschap. En het is erg lekker. Ik denk gewoon dat er in Nederland gewoon veel te veel bio-grote boerderijen zijn. En dat je gewoon de kleine boer, die moet ook gewoon gesteund worden. Nou, wij wonen op Goudenbraaien. Dat is een eiland tussen Wadzijn en Heeg. En daar hebben wij een biologisch melkveebedrijf. En wij borken met de natuur. En daarvan hebben wij een heel mooi vlees. Kunnen wij daar mee aanzetten. En dat verkopen wij via de streekboer. En dat doen we al sinds 1 mei. Dus dat is nu haast niet al hier. En ja, we kunnen op die manier gewoon heel mooi ons vlees kwijt. Nou, dat merkst wel dat er wel heel veel meer belangstelling komt vanuit de agrarische sector. Dat er meer lokaal tocht worden moet. En dat komt vooral vanuit de burger. Want de burger die vindt het echt heel iets interessanter om gewoon uit de streek te eten. En om lokaal geproduceerd voedsel te eten. Je weet wat mooi is, je weet waar het waar komt. En het is, we hebben natuurlijk een soort vleesschandaal gewoon. En dat zit hier gewoon net hè, want mensen weten gewoon waar hun vlees waar komt. Dit is binnen kalfshaas biefstukken. We hebben schnitzel en we hebben ook reepjes. Nou, we hebben nog gewoon gehakt. En gewoon gehakt maaikroen en gehakt zondekroen. Dus, en dan hebben we dan ook in de vorm van wasten. Nou, en ook rookwasten. Daar beginnen we nou straks ook weer mee. Op dit moment is lokaal eten heel populair onder mensen. Het lijkt wel een soort van trend. Daar hebben nog de streekboeren het zo goed. Ben je benauwd dat het een trend is? Dat het azen weer minder wordt? Nee, daar ben ik net bang voor. Dat is, wij zorgen alleen nog maar dat er meer interesse komt van de mensen. Dus er zijn heel veel meer mensen die hun bewust worden van hun voedsel, waar hun voedsel bij komt. En mensen die er ook wel meer voor betalen worden. Uw doelgroep wordt daarin steeds groter. En hij heeft een crowdfundingsactie in. Je moet €50.000 binnenhalen, je mag het dubbele binnenhalen. Dus flink wat geld. Wat zit er mee gebeuren? Wat wij daarbij willen is het uitbreiden van het hele concept. Dus wij willen groeien, eigenlijk wel heel Nederland in. We zullen eerst het noorden bezinnen en daar toch steeds verder uitgroeien. En dat gaan wij onder andere realiseren met het geld wat we krijgen uit crowdfunding. Ja, en wat zit als eerste op een rol? Boeten Friesland? Ja, dat maakt toch wel verklappen aan dat is toch Grens. Want we willen echt in de stad Grens. Daar zijn we op dit moment op zoek naar een locatie en naar een datum om daar te gaan hier.